Ik ben Malou en ik doe de groeten aan iedereen. Ik doe de groeten aan mijn vader, moeder, mijn broertjes en gewoon mijn familie. Ik doe de groeten aan mijn vader en mijn moeder en aan mijn zus. Ik ben Nick en ik hou heel veel van Lego. Ik ben Owen, ik kom uit Hoogland. Ik doe de groeten aan mijn moeder, mijn broer, mijn zusje, mijn oma, mijn opa, mijn andere opa en oma. Ik ben Liam en ik kom uit Hoogland en ik doe de groeten aan mijn moeder, mijn vader, mijn zusje en mijn broertje. Ik ben Marnix en mijn moeder en mijn zus, 2 zusjes zijn in Harderwijk, in het Dolfinarium. En die doe ik de groeten. Ik ben Luca en ik kom uit Utrecht en ik doe de groeten aan Maxime. Hoe haalt een goochelaar een papegaai uit het zwembad? Ik ben Wieke Jansen en ik doe de groeten aan mijn vader en moeder. Nat!